iedereen vindt het mooi. Iedereen vindt het machtig. Waar jij trouwens, maar toch. En ik heb een mooie vrouwje ertussen. Ja, dat komt wel zo'n dag. Kom wel in de wees. Ja, als je nu eerst maar kwad en een plankje en dat is heel mooi. En ik zou het bij wedstrijd dus lezen en toen zou het idee aan. Ja, maar hij eerst een boot, een bootmaatje, maar ja, die is nog net al. En wie moet waren toch? Nou, maar mooi een wedstrijd. Simmergekte. Ja. Dat toch met een mooi trekker. Ja. Voorproeven. Ja. Dat is wel aardig net. Ja, ik heb zo mooi dat. Is het net gevaarlijk? Nee, ik kan niks gebeuren. Maar ik krijg een stuk gevaarlijkste makkers. Ja. Nee, je weet net gevaarlijk. De stuiters tot wetter en het valt nooit echt in één wetter. Dat valt daar. Nee. Dus Maar de wal is wel vrij tegenbij, lijkt het mij. Ja, als die in plek van de bocht dan wil je er ook gissen, dan is het eigenlijk de pineut. hetzelfde als skiën, gewoon skiën. Dat is zelfs als je rugvoetdruk zoals naar links staat en linkvoetdruk zoals naar rechts staat. Dus qua het staat hetzelfde en dat leert wel heel goed. Er steeds meer dingen met vinden. Op één ski en weet ik wel wat, dan steeds meer bochten scherper en springen. Ja, straks met een skonske. Serieus? Ja, waarschijnlijk wel. Dus ja. Ik ben wel nooit denken. Want hier ben ik nou al wat beregenbol. Maar dat is de oplossing dus, een skonske. Ja, Ja, goed blijven. Ja, dan springen. kun je heel lang. Hier. Maar skonski, dat was nou. Ja, precies. Dat is zo. nou, dan bel je hier maar weer. Ja, dat is goed. Dat is zeker. Ja. Dat is zeker. Maar dat werd wel vuist belt. Ja. Ja, je moet ook wel aardig bekijken, hè? Ja, maar ik heb wel 8 kijkers, ja. Als je nou niet meer bezig bent, dan is dat cruise met helemaal vol. Ja, hè? Ja. Ja, En iedereen vindt het mooi. Iedereen vindt het machtig. Waar jij trouwens, maar toch. En ik heb een mooie vrouwje ertussen. Ja, dat komt wel zo'n dag. Kom wel in de wees. Beetje patseren. Ja, van die dat is jetten populair. bij, Tuurlijk.